Alexander Moto Noorderwind. Oorwieke Rups. Saaf. Hey Saaf, de reden waarom iedereen draaft. Haast, iedereen die kent alleen vaart. Waarom het Rups ziet, is omdat het giet een soort, ik screw altijd denk ik haast intuïtief, als kielijk misschien terug mijn, dat ik terug de gastelaan achtergroen. Dat ik een soort hoe de natuur en hoe de bos screw, denk ik, of dat soort denkjes komen erin. En ik zie het op die plaat gewoon een soort door rups en vlinder. En vooral de distinctie tussen rups en vlinder. En wat ik dan interessant vind, is dan hoe die dualiteit eigenlijk in elk mees bij elkaar komt en samenkomt. Scheve schaats, maar geen vreemdganger op de ijsbaan. Kijk ze mij vies aan, kijk ik haar lief aan. En zij heeft 2 wangen, dus kom eens hier staan, want de kussen beide, kijk, we kunnen varen als je wil, maar ook op de kust blijven. En is naast je geen chill.